Zwaan kleef aan. Er was eens een prinses die nooit lachte. Haar vader vond dat zo erg dat hij beloofde dat degene die de prinses aan het lachen kon maken, met haar mocht trouwen. Er kwamen heel wat jonge mannen langs die grapjes vertelden, maar de prinses lachte nergens om. Nu woonde er in het land ook een houthakker met drie zonen. De twee oudste waren groot en sterk. De jongste was niet zo flink en werd daarom vaak uitgelachen. Iedereen noemde hem Domoor. Domoor zei dat hij later koning wilde worden. Zijn broers moesten daar erg om lachen. Haha, koning Domoor? Echt niet? Op een dag ging de oudste zoon houthakken in het bos. Hij ontmoette een dwerg die vroeg of de jongen iets te eten had voor hem. Ik heb mijn eten zelf nodig, zei de jongen. Scheer je weg. Toen ging hij houthakken. Maar hij sloeg met zijn bijl hard in zijn arm. De jongen had zo'n pijn dat hij terug moest naar huis. Ook de tweede zoon ging hout hakken. Hij kwam de dwerg tegen, maar gaf hem ook niets te eten. Daarna sloeg hij per ongeluk met de bijl in zijn voet en kon niet meer werken. Nu was het de beurt aan Domoor. Die ging het bos in en deelde wel zijn eten met de dwerg. Als beloning kreeg hij een zwaan met gouden veren. Deze zat verborgen in een boom die de dwerg hem liet omhakken. Het was inmiddels laat geworden en dommer overnachtte in een herberg. De drie dochters van de herbergier wilden wel zo'n gouden veer hebben. De oudste probeerde er een te stelen, maar toen ze de zwaan aanraakte, bleven haar vingers eraan vastzitten. Haar zussen probeerden haar los te trekken, maar ook zij bleven kleven. De volgende ochtend nam Dommoor de zwaan onder zijn arm en ging weer op pad. De zussen moesten wel volgen, of ze wilden of niet. Alle mensen die ze tegenkwamen probeerden de meisjes los te trekken, maar ook zij kwamen zo vast te zitten. In een lange sliert moesten ze wel achter Dommoor aanlopen. Zo kwamen ze in de stad waar toevallig ook de prinses, die niet kon lachen, woonde. Ze hoorde herrie buiten en liep nieuwsgierig het balkon op. Daar zag ze de bonte, struikelende stoet. Eerst glimlachte de prinses. Toen moest ze hardop lachen en daarna schaterde ze het uit. Ze lachte en lachte en hield er niet meer mee op. De dwerg die tussen het publiek stond, knipte in zijn handen en verbrak de betovering. Domoor trouwde met de prinses en leefde als koning Domoor nog lang en gelukkig.